Het is vandaag Reddingbootdag, een dag waarop de KNRM mensen laat zien wat voor werkzaamheden ze allemaal uitvoeren. En zo ook hier in de haven van Breskens, waar de KNRM verschillende activiteiten heeft georganiseerd. En dat samen met allemaal andere verschillende hulpdiensten. Als buitenstaander kan je zeg maar komen kijken van het werk wat wij als organisatie doen, het vrijwilligerswerk. Dus je kan als donateur meevaren op de reddingboot. Je kan met opstappers zoals Laurens kan je in gesprek komen. En er zijn nog veel meer hulporganisaties. Dus het is echt gewoon een hartstikke leuke dag voor jong en oud. Maar wat doet de KNRM eigenlijk? Wij redden voornamelijk mensen op zee, maar goed, we doen ook een stukje medische evacuatie, ook een beetje slepen. Zoekacties is eigenlijk het voornaamste wat we doen. Dus mensen die in problemen raken vanaf het strand, bijvoorbeeld met een luchtbedje of met een klein opblaasbootje. En die dan toch niet meer op de kant kunnen geraken. En dat soort mensen gaan wij dan helpen eigenlijk. Mede door het goede weer werd de dag druk bezocht en dat hadden ze stiekem wel een beetje verwacht. We hebben wel ons best gedaan om het echt wel bekend te maken. Je ziet ook wel mensen die ook gewoon jaarlijks terugkomen, dus dat is sowieso hartstikke leuk. En het leeft ook sowieso hier wel gewoon in het dorp, dus dat eigenlijk wel. Wat vind je zelf nou het leukste aan deze dag? Nou, ik denk gewoon vooral dat mensen kennis kunnen maken met alles wat we doen. En het gewoon van dichtbij wat dat betreft kunnen meebeleven. Je voelt ook gewoon heel erg de saamhorigheid. Het is ook gewoon hartstikke leuk altijd met het hele team. Dus het is gewoon een totaalplaatje, denk ik. En dan is het tijd om zelf ook even een rondje mee te varen met zo'n reddingboot.